Hoi, ik ben Lorna. Ik ben eigenaresse van The Fierce Woman en als dansdocent en ondernemer ben ik altijd onderweg, vaak druk en is het voor mij cruciaal dat mijn lichaam gezond en fit blijft. Sinds het begin kom ik bij The Right Chiro en ik ben super blij met Justin en Cherie omdat het hele kundige chiropractoren zijn. Ze helpen je om te ontspannen en op je gemak te voelen. En voor mij is een afspraak bij de Right Chiro altijd heel ontspannend. Ik kom binnen, de sfeer is relaxed, het ruikt lekker. Justin en Cherie zijn altijd heel open en spontaan. En zoals ik al zei, ze zorgen ervoor dat je je op je gemak voelt voor de behandeling. Dus dat je lekker ontspannen en relaxed op de bank kan liggen. En als ik wegga bij de Right Chiro, dan voel ik me altijd weer gewoon goed in mijn lijf. Ik raad iedereen aan om naar de Right Chiro te komen.